Hey meiden, welkom terug op mijn kanaal. Mijn naam is Alice Olsthoorn. Zoals jullie weten ben ik persoonlijk groot fan van Femke Louise. Ik heb haar ook wel op mijn kanaal bestempeld als een levende legende. Nou is het zo dat we niet maar één levende legende hebben in Nederland. Snap, we zijn een klein landje. Maar een andere levende legende die wij in ons midden hebben is Tjitske Reidinga. Als er iemand unieke energie uitstraalt in Nederland, zo eigen is en durf ik het te zeggen, iconisch is, dan is het Tjitske Reidinga. Nou kwam ik langs een TikTok waarop een heleboel Tjitske Reidinga memes op momenten zijn verzameld, namelijk Tjitske Reidinga content. Ik ga hierop reageren met jullie. Ik voel me gewoon genoodzaakt om met jullie te delen hoe weg ik van haar ben. Voordat we hier aan beginnen, wie is Tjitske Reidinga nou eigenlijk? Ik ga jullie namelijk heel eerlijk zeggen, al ben ik weg van haar, ik ben niet heel erg bekend met haar discografie naast Claire van Kampen. Maar ze heeft in het Klokhuis gespeeld als prinsesje Petronella en dochter Konijn. Daarna speelt ze mee in de verfilming van Ja, zuster, nee, zuster als Jet. En haar grootste doorbraak was inderdaad Claire van Kampen. Vanaf 2019 is Tjitske een terugkomende gast in het tv-programma Ladies Night op Net 5. Ladies Night is een van de plekken waar een heleboel Tjitske memes vandaan komen. Gewoon iconische Tjitske momenten. En ik wil jullie meenemen in een van de betere momenten om de video goed te starten. Namelijk als BN'er, als influencer, weet je, iedereen heeft soms geld nodig. Moet je soms een sponsordeal aangaan? Of dat doe je gewoon sowieso, omdat welke mensen willen nou geen geld als je gewoon leuk met een merk kan samenwerken. Alleen, soms komen er ook gekke merken op je af. En dit was een keer dat er een gek merk op Tjitske afkwam. Deed ik mijn mails open en er stond een hele vriendelijke, lieve mail waarin ik gevraagd werd om het gezicht te worden voor urineverlies. Ik heb meteen een heleboel vragen. Ik ga heel eerlijk zijn. Wat sponsor je als je urine verliest? Weet je wel, is dat vanuit de overheid? Ik heb het eigenlijk nog nooit eerder gehoord. Weet je wel, er zijn andere dingen die ik al dingen die een groot ding zijn. Urineverlies. Ik snap het. Het is een wereldwijd probleem. Ik weet ook wel dat de helft hier zit na te druppelen. Nou, ik wel nu. Ik snap het. En ik snap ook dat urineverlies een gezicht moet hebben. Maar er zit dus een hele tafel blijkbaar te vergaderen. En die denkt, urineverlies. Aan wie moeten we denken? Wie, met welk hoofd pas bij urineverlies? Tjitske Reidinga. Als jullie nu nog niet binnen zijn, dan kun je nu beter wegklikken. Eén heerlijke vrouw. En ik heb een hele stapel memes voor jullie. Andere reden waarom Tjitske levende legende vibes geeft, is omdat de manier waarop ze zich zeg maar gedraagt, het pakt me. Zoals op een gegeven moment namelijk een belemmerende jurk aan en gebeurde er dit. Dieptepunt. Nou, is dat ik nu op een hele gladde bank zit. Ik zit eigenlijk de hele tijd te vechten met mijn wol en met glad leer. Een hele gladde wol. Dus eigenlijk moet ik er zo. Ik krijg geen grip. Ik kan maar geen goede. Blijf hier zitten. Ik vind geen goede houding. Ik vind mijn plek. Meestal zit ik hier en dan kan ik een beetje zo leunen. En, maar nu is het. Maar ja, dat is voor het eerst dat je in het midden zit. Mijn dieptepunt is dat ik het woord clitoris niet meer kan. Oh. Het is gewoon, hoe beland je in de situatie dat je wordt gevraagd, wat is je dieptepunt? Je valt van de bank, dat is al stap 1. Dan verder, laat je die hele show om het punt draaien. Je laat het ook nog oprecht leuk lijken. Want kijk, als iemand anders zo aandacht gaat trekken in een show, het zou me niet boeien, sterker nog, het zou me irriteren. Maar als Tjitske dit doet, ik ben helemaal daar. En eindstand is de klit haar dieptepunt. Van dezezelfde avond, in dezezelfde aflevering, heeft Tjitske een gesprek met een vrouw, waarschijnlijk een seksoloog, I don't know, over de clitoris en over de seksuele emancipatie van de vrouw. En dat gesprek gaat zo. Het is wel belangrijk omdat dat er nog te weinig kennis over is. Ja, als je in Uganda woont. Het is eigenlijk altijd een beetje. Maar jezus, wij worden echt met al dat porno op televisie overal. Je ziet de hele dag de clitoris. Waarom moeten we het er dan ook nog eens over hebben? Nou ja, in porno. Ik ga je eerlijk zeggen, ik weet niet hoe het toen was. Kijk, af en toe wel op Instagram zie je lekker de klit langskomen. Dus kijk jongens, even herinnering. Maar zo vaak zie je het niet. Ja, we hadden natuurlijk die kutkettingen. Maar was het nou zoveel? In porno zie je eigenlijk bijna nooit vrouwen die klaarkomen. Dus het gaat heel weinig over vrouwelijk genot. Ja, en heel vaak over dat mannelijk genot. Ja, ik zit en met dat klit. Met, is dit echt, en de klit is best wel heel lang. Is best wel heel lang. Heel slecht. De klit is best wel heel lang een ondergeschoven kindje. Ja, maar. Hoe ze letterlijk in die talkshow zit. Terwijl ze daar is om met die vrouw daarover te praten. Ik ben er
weg van. Blossom in Nederland, joh. Ik bedoel... Maar op scholen wordt nog steeds bijvoorbeeld niet echt veel... Dat is, komt nu heel erg, maar dus er moet, zeg maar... hogere klitkunde moet op scholen worden gegeven. Je bent... Kijk, punten. Die vrouw maakt de punten. Er moet gewoon net zoveel les zijn over de clitoris... als over, zeg maar, het mannelijke geslachtsdeel. Om dan in zo'n show te gaan zitten en te zeggen... er moet hogere klitkunde komen... Hoe wil je dat serieus genomen? En Tjitske die dan maar als soort van... Ah. Een nachtmerrie, serieus op dit gebied. Echt mijn nachtmerrie. Maar ik snap jou wel. Ik kan je voelen. Ja, toch? Gelukkig. Nee, op een of andere manier wordt het dan heel erg verbonden met... Nee. Mensen nu vagina pakken, clitoris pakken aan. Het is op een of andere manier, denk ik... Ja, en iedereen heeft clitoris, nagels en ja. Kutkettingen. Ik snap het wel, maar het heeft te maken met die nadruk op vrouwelijk genot, zeg maar. Ja. Misschien moeten we dan de klit even loslaten. Dan mag het ook een beetje mysterieus blijven. Mag het ook een beetje seksualiteit? Ja. Mag dat ook een beetje? Ja, en ook niet mag een beetje taboe. Ik ben er weg van. Wat een vrouw, wat een vrouw. Een ander prachtig moment. Tjitske, haar beste moment is als ze over de vagina moet praten. Ze is daar gewoon zo lekker simpel in. En zo duidelijk. En zo normaal. Ik ga er persoonlijk gewoon heel erg goed op. Op een gegeven moment is ze bij Linda's Zomerweek. En ze hebben het over de schaamstreek scheren. En dan zegt ze dit. En dan noemt dat alles kaal moet zijn. Ja. Wat doe je jezelf aan, joh? Bovendien, als je beneden dat helemaal kaal wil hebben, een half uur later is het alweer, zijn er weer dingen bezig. Dus of je moet jezelf om de uur willen harsen, scheren of epiladiën. Want hier zou ook een zaal vol met mensen zitten, met allemaal jeukende kruizen. Eerste liever, ik weet niet hoe je dat doet, dat het zoveel jeukt. Maar er gaat er iets fout. Dan gaat er iets ergens fout. Ten tweede, ik ben er gewoon weg van. Het is gewoon niet, ja, doen we het nou, weet je wel, vind het wel mooier. Wat vind jij, wat vind ik nou? Nee, het gaat gewoon jeuken. Waarom doe je dat? Het is gewoon zo plat. Ik ben er weg van. Het gaat ontzettend jeuken. Het is verschrikkelijk. Why? En niemand zit te wachten op een... Nou ja, ik denk toch echt op een 20 plus kale kid. Hoe sta jij er... 20 plus kale kid. Oh. Hier hebben we een fragment. Dan heeft Tjitske het over dat ze wat ouder is. En wat het allemaal met zich meebrengt. En ze is heel succesvol. Ja, maar jij is daar. Ik leef onder een steen. Ja. Dat doet ze echt absoluut goed. En ik blijf ook onder die steen. Ja. Maar ik leef onder een steen. En ik blijf ook onder die steen. Het is zo... Was ik maar zo. Ze is zelfbewust en content. Maar weet je, ze is daar en het maakt er niet meer uit. Niet eens wat een dickpic was. Nee. Ik heb nog nooit een dickpic gehad, dus jongens, stuur mij een dickpic. Als je een soort van je losgeslagen moeder hebt losgelaten in het Instagram-tijdperk. Ik kan het gewoon niet omschrijven. Het is gewoon een unieke energie. En dat is waarom het levende legende-vibes geeft. Oude foto's ziet en dat je denkt, ik zag er hartstikke goed uit, man. Wat was het probleem? En dan toch is ja. Waarom was hij zo ontevreden? Het is een enorm lustobject. Ik heb er niks mee gedaan. Ik heb er niks mee gedaan. Het kan nog, gedaan. Het kan nog. Nee, wat alles hangt. Ja, maar... Dan moet je gewoon en liggen, ik heb schat. Ook geen zin om dat te fotograferen. Maar dat het heb je is al beloofd. Voorbij. Ja. Het geeft me ook een soort van... En het geeft me gewoon rust. Iedereen zegt altijd... Ja maar dit, ja maar dat, ja maar zus, ja maar zo. Nee, het is gewoon zo. Hier hebben Linda en Tjitske hebben het over wie is de mol. En waarom Tjitske nou wel of niet mee zou kunnen doen aan wie is de mol. Ja schat, dat kan jij helemaal niet. Hoezo niet? Altijd in jouw spelletjes teams en dan winnen we altijd. Ja, dat is waar. Maar want, hoe komt dat? Omdat ik heel inventief ben. En fanatiek. En fanatie! Ik denk dat als iets de gemeenschappelijke trauma's die corona in de maatschappij heeft achtergelaten zou kunnen helen, dan zou dat Tjitske in Wie is de Mol zijn. Laten we haar daarin stoppen. Ik denk dat het ons zoveel geluk zou brengen, gewoon gezamenlijk als land. Ik denk dat jij gek wordt van de zenuwen. Oh. Nee, ik denk, de grootste reden waarom ik niet meedoe is dat ik dan denk, dan ben je lekker in China, dan ben je op vakantie en dan moet je van alles. Dan als afsluiter. Tjitske doet mee aan een spelshow waarin ze vragen moeten beantwoorden. En de vraag is, welke lijsttrekker ging op de dag van de Tweede Kamerverkiezing vaarwel doordat ze dansend op tafel stond? Als ze het goed heeft, dan weet het publiek iets. En als het niet goed heeft, dan weet het publiek niet iets. Ziet dit, Tjitske? Ja, maar ik kan niet uitstaan. Ja, ik weet het. Oh, je was te laat. Helaas, je was te laat. Wat had je willen doen? Hoe het voor iedereen meteen duidelijk is, oh, ze is te laat. En dan hoor je haar nog, helaas, je was te laat.
Ingrid Kaag. Ja! Ah. Oh, dan moet ik dat was goed, maar je bent te laat. We hebben al ingevuld. We hebben al ingedrukt hoor. Wij zijn, Ja, je hebt hem goed. Inderdaad. Die verdelen namelijk met elkaar. Sorry. Dat zo'n spelshow natuurlijk soort van wordt gefilmd. Je moet doorgaan. Je productie gaat door. En dan zijn ze al lang door met een soort van bespreken van de vraag. En dan hoor je in de achtergrond hoor je naar het publiek, wat dus niet iets wint. Sorry. Nee, echt waar. Ik ben best slim op een bepaalde manier. Maar ook op een bepaalde manier helemaal niet. Maar sorry. En super lief van jullie allemaal. Jullie krijgen allemaal een cadeaubon. Ten eerste, Mie. Ik ben best slim op een bepaalde manier. Maar op een bepaalde manier ook totaal niet. Ik herken mij hierin. En de manier waarop ze niemand een cadeaubon verschuldigd is. En het alsnog soort van uit een soort schuldgevoel wilt geven. Het is gewoon een vrouw met een hart van goud. Met legendarische status in mijn mening. Dus in de Hall of Fame van levende legendes leid ik na deze video officieel in Tjitske Reininga. Super bedankt voor het kijken jongens. Zorg dat je likes en subscribe. Ik heb helemaal genoten deze video. Laat me weten of er nog bepaalde dingen zijn waar ik op moet reageren van jullie. En dan zie ik jullie in de volgende video weer. Doei doeg!